Zo, ik ben weer begonnen aan de mountainbike route bij Aalst. De meest westelijke lus. Dat is de kortste lus. En dat doe ik altijd als ik zoals ik vandaag weinig tijd heb. Dan gaan we zien wat het vandaag wordt. En het begint altijd met dit stukje asfalt. Tot we straks linksaf het bos in gaan. En daar zit hier dat linker het bos in. Ik ben het wel eens gekomen op te zien. Maar vandaag heb ik het bandje heel hard opgepompt. Dus het stuit er een beetje. Maar even kijken wat het wordt, hè. Ja. Hoppel, stuiter, stuiter, stuiter. Ja. Een grote afdalingje. Dat wordt moeder zand. Maar hij gaat goed. Hij wordt gewoon in pad, hè. En zijn paardenvoet. Oké, inmiddels zijn we wel door. De route gaat twee keer lijken dat was van Waalden. En dan gaan we dan linksaf weer het bos in. Tot Valkenvaart. Ongeveer. En dan terug. En het rondje dan. En we gaan hier linksaf het bos in. Een steuntje. Ja. De achterboomstam ligt er nog. Off we go. Een mooi stukje. En dan zitten wat heuveltjes in. Die we op en af gaan. En zo gelukkig dan kom je niemand tegen. Dan moet er een beetje doorroosten. Als je pech hebt. Dan robbeltjes op. Hup, hup, hup. Hierop. Ja. Er staat toch vaker op deze keel. Maar dit is een mooie keel. Dus deze keer maar weer. Er is heel berg op. Tada. Nou, dan gaan we langs het veld. Met rechts. En dan ga ik er langzaam richting naar Hogeswaard. Over dit soort paardjes. Een grote beuk. Het is ruim een jaar een nieuw fietspad gelegd. Van Hogeswaard naar Waalre. Dat vind ik niet echt, maakt niet uit natuurlijk. En daarom moest de mountainbike moeten verlegd worden. En vandaar dat we niet meer over de kleine paadjes het hele zit kunnen doen. En dan moeten we over dit zandpad. Maar ja, rechts is een strook afval als je wilt. Het is jammer voor de mountainbike route. Maar het fietspad is wel mooi. Ik gebruik het ook wel regelmatig. Dat ik naar Valkenswaard moet fietsen. Dus, ja, je wint zo'n bloedsom, hè. Dus dubbel richting op mountainbike. Dan komen we straks van het dapgat. We gaan hier gewoon een lus maken. En als ik tijd heb, dan doe ik dit dus altijd twee keer. Want straks als we dit pad verlaten, dan vinden we een paar mooie, smalle paden. Die de moeite waard zijn om te doen. Het heeft de afgelopen dagen behoorlijk geregend. Gisteren en vanochtend nog. Maar dus, op deze route is er vrij weinig van te merken. De andere kant, de andere route bij Aalst, die zijn een stuk natter. Die zijn er meer gevoelig voor. Maar dit is lijken op zandgrond of zo. In ieder geval weinig plassen. Nu komen we weer op een mooi stukje van deze route. We hebben net de trein aan de andere kant gefietst. Ik heb de bananen. Zo. Maar hier een beetje
Ik denk dat boomwortels is leuk. Dat kan ik doen. Ik hobbel een beetje mul. De boomwortel omhoog. Boomwortel naar beneden. Hop. En de oude kant. Hier. Dit is eigenlijk wel het mooiste stukje van de route. Zo. En dan hebben we hier gehad. Hier gaat er nog wel eens af en af niet halen. Maar nu met mijn harde bandjes is ook geen probleem. Zo. Dan kom je weer op hetzelfde stuk. En ik ga het rondje toch nog een keertje doen. Ik vind het een mooi rondje. En dan kost het 20 minuten. Dat vind ik de moeite. Net heb ik netjes de mountainbike route gevolgd. Nou nog even deze variant. Het gaat wel eens dat we ook wel onder water nu. Ja, dat is niet mooi te doen. Ja, moet ik hier links afdraaien om op de mountainbike route te komen. Dat is niet een leuk variantje. Zo, ik ga even nog maar dit stukje van mee plus een keertje oefenen. Ja, dat is toch leuk. Dan gaan we zo eens kijken. Het hele rondje nou heeft gebeurd. Hè. Dan zijn we nou weer bij de ding. De splitsing, om het zo maar te noemen. Nou, ik kan dadelijk zien hoeveel minuten ik over het rondje heb gedaan. En dan gaan we nou weer verder met de route. Hier gaan we over het mooie fietspad waar ik net over verteld heb. De parkeerplaats voor de wandelaars. Paardje hoort er ook bij, een beetje breder paardje. Met twee golfjes. En we gaan weer richting Waalre. En we zitten het busje er weer op. Nog maar 10 minuten. Vroeger, een paar jaar geleden, was dit toch een heel donker stuk. Maar ze hebben gewoon toch een beetje uitgedund. Het gewoon een wat overzichtelijk stuk geworden. Mooi paardje. Toch? Ja. Het is een asfalt hè. Ja, het is ook een nieuw stukje. Een omleggetje. Omdat het fietspad er is gelegd. Ruim een jaar geleden. Dus nu kunnen we hier niet meer door het bos. Want er loopt nou het fietspad. Dan moeten we over dit asfaltwerkje. We mogen niet terecht zijn over links over het buitenpad. Nou ja. Hoe doen we dat hè? Het laatste stukje van de route. Hier door het bos naar het punt waar ik te komen ben. Voor de goede orde. Hier links het formele beginpunt van de route. En je ziet dat daar het parkeerplaats en een café-restaurant. Een mooie geschikte punt om te beginnen. En ik kom uit Eindhoven, dus ik pas aan de Eindhoven op. Kleine paar mooie bosjes. Zoiets. Ja. En dan de laatste mooie bochtje van de route. Ja. Langs het gat af. Dan rijden we een beetje hoger. Hoger gaat het heel diep. En dan rijden we naar boven het fietspad. Links is het mooie fietspad. En wij rijden op de Toluut, de mountainbike route. En dan zit ik wel een stukje op. Zo,
Oppassen. Ja, het kan. Zo. Dan zit het weer op. Hier ben ik begonnen aan de lus. De lus van motorbike bij Alfwaalre. Deze westelijke lus. Nou, hier. Hier staat al op de film. Het zit er weer op. Nou. Nog steeds wel een mooi stukje is. Toch nog veel kubben. Komt dit nog even op de film. Ja. Dat hoort eigenlijk niet bij de route. Maar hier kijk je hoe smal het wordt. Het is eigenlijk alleen van de meest uitdagende stukje. Zo. Het kan hier ook modderig en glibberig zijn. Maar gelukkig is er vandaag niet aan de hand. Geen tegenliggers krijgen. Nee, geen tegenliggers. Hoppa. Ja. Nou, dat is een mooi stukje of niet, ja. Nou. Kijk of het weer een tijd is, dan is dat het op de schoen gegaan. Dat is leuk. Eerlijk, de bocht niet wil. Mooi toch.